Dit is Ties, een vrolijke blonde knaap van 5 jaar. Kom maar. Ja, Ties is een heel vrolijk, extravert mannetje. En in eerste instantie heb je niet zo snel het idee dat hij autisme-spectrumstoornis heeft. Hij wil heel graag in de aandacht zijn. Hij doet vooral heel graag zijn eigen ding. En daarin, dat is tegelijkertijd zijn valkuil en het moeilijkste, want hij drijft ontzettend zijn zin door. Het is ook heel moeilijk om hem daarin te bereiken om op andere beweegredenen te brengen, zeg maar. En dat is jammer, maar het is verder, het is echt een ontzettend eigenlijk ook sociaal, lief, vrolijk ventje. Het staat iedere dag vrolijk op. Zo. Ja. Hoe heet hij? Hij heet vandaag Ties. Ties kreeg 2 jaar geleden de diagnose ASS. Heeft een autisme-spectrumstoornis. Wanneer gaan we ze nou uitprinten? Is het een mannetjesbeer of een vrouwtjesbeer? Een mannetjesbeer. Het lastigste vind ik om te gaan met zijn driftbuien, zijn vastberadendheid. Als Ties iets wil, dan moet je van hele goede huizen komen. Wil je hem daarvan afbrengen of hem op andere gedachten brengen? En daarnaast de omgang met andere kinderen, dat vind ik echt. Het heeft dan op zich niet zozeer de opvoeding thuis te maken, maar dat raakt je als moeder zijnde dat gewoon niet lukt. Hij begrijpt niet wat andere kinderen van hem verwachten. Hij begrijpt het spel ook niet en dat frustreert. En daardoor is er nooit een leuke interactie. En dat vind ik eigenlijk op dit moment het moeilijkste. Ties heeft veel energie en is snel geprikkeld. Hij is erg enthousiast en kan zich ook met volle overgave op een activiteit storten. Het mooiste vind ik dat hij echt wel gedreven is, doorzettingsvermogen heeft, altijd vrolijk is. Het is echt, ik vind het wel een bijzonder mannetje. Ik heb hem graag om me heen, ondanks zijn bijen af en toe, maar Sinds kort is Ties op basketbal. Bij de Bemmelse basketbalclub Batouwen is een G-team opgericht. Een speciaal team voor kinderen met een beperking. Het G-team is een initiatief van Katja. Dat is eigenlijk al heel snel of heel lang geleden is dat geboren, dat idee. Want Ties is opgegroeid in een familie waar broers en zussen alleen maar basketballen. Dus het was het idee snel van, Ties gaat ook basketballen. Maar Ties kan niet basketballen in het reguliere circuit. Maar G-team bestond er nog niet. Dus ik dacht van het lijkt me een mooi moment om het op te richten en daar moet wel meer vraag naar zijn. Want het is alleen hockey en voetbal zijn er wel in Bemmel en verder is eigenlijk nog niets voor kinderen met een beperking. Dus vandaar dat ik dacht van dit is het moment. Voor het G-team hebben zich inmiddels 6 kinderen aangemeld. De kinderen worden begeleid door trainers en ouders. Wat wij beogen op onze training is dat kinderen het naar hun zin hebben. En het maakt niet uit wat voor een beperking of wat ze ook hebben. Ze moeten gewoon lekker een balletje kunnen gooien, lekker met elkaar kunnen spelen en elkaar gewoon helpen ontwikkelen. Gewoon zowel een teamgevoel creëren als iets anders. Dat is wat ik beoog en mijn collega's ook. Dus dat we samen er een hele leuke tijd voor maken. We behandelen ieder kind eigenlijk gewoon op de manier zoals ze het liefst aangesproken willen worden. We proberen ze lekker comfortabel en op hun gemakkie te laten sporten. Dat houdt ook in dat ze soms dingen moeten doen die ze wat moeilijker vinden. Maar op den duur komt dat vanzelf los en je merkt ook wel dat ze er heel veel schik in hebben in wat ze doen. En ze zijn hartstikke enthousiast op hun manier en dat is wel hartstikke leuk om te zien. Ties draait goed mee bij de training, maar af en toe moet hij even tot rust komen bij zijn moeder. Toen Ties 2 jaar was, merkten de ouders al dat er iets anders was aan Ties. Toen hij 1 jaar of 2 was, merkte ze al wel dat hij gewoon anders was dan anderen. Hij liep vaak weg. Je kon soms niet tot hem doordringen. En er werd zelfs gedacht aan dat hij doof zou zijn.
En dat bleek dus helemaal niet het geval. Het spelen met andere kinderen was lastig. Hij begreep ze niet. Dat is eigenlijk nu nog wel steeds zo. Toen zijn we gaan onderzoeken van waar komt dat gedrag van vandaan. Het was gewoon anders. Hij speelde ook niet uit zichzelf. Fantasiespel kreeg hij niet voor elkaar. Dus dat is apart. Dat is anders dan dat je verwacht. Dus toen zijn we het onderzoekstraject ingestart. En toen kwam daar autisme spectrumstoornis uit naar voren. Ties werd vervolgens aangemeld voor de topklas bij Dr. Leo Kannerhuis. In zo'n topklas krijgen kinderen zowel behandeling als onderwijs. Wat leverde dat op? Dat heeft zeker opgeleverd dat wij weten hoe we met Ties om moeten gaan. Ties heeft zelf ook een aantal dingen geleerd, met name heel veel. Van hoe je hulpvragen kan stellen. Dus in plaats van reageren, gewoon leren dat je dingen kunt vragen. En daar is hij echt enorm in gegroeid. Dat is wel echt een van de grootste dingen die hij daar heeft geleerd. Heel waardevol, ja. Ties vindt het leuk bij de basketbalclub. Hij kan al zijn energie ook goed kwijt. En is er trots op dat hij bij een basketbalclub zit. Ik hoop dat hij daar oppikt sociale interactie met andere kinderen. Maar vooral ook lol. Maar ook een stukje dat hij leert autoriteit. Dat is misschien een heel groot woord. Maar doen wat iemand anders van je vraagt. Die dingen eigenlijk. Vraag me ook af, heel eerlijk gezegd, of dat hij echt het spel begrijpt. Maar daar is hij misschien wel jong voor. De meeste kinderen beginnen pas vanaf 6 jaar zo'n beetje echt met sporten. Maar hij vindt het vooral op dit moment heel leuk dat hij sport doet en dat hij basketbal doet. Wat zijn broers en zussen ook doen. Ja.